Hoe ga je om met negatieve feedback? Dit is Pak Je Podium TV. Welkom bij Pak Je Podium TV. Ik ben Eva van Pak Je Podium en in deze aflevering gaan we het hebben over negatieve feedback. Dat is misschien wel een van de grootste dingen die je tegenhoudt om bijvoorbeeld berichten te posten op social media. Omdat je bang bent dat iemand er iets van vindt. Dat niet alleen, dat ze ook nog de moeite nemen om iets negatiefs onder jouw bericht te plaatsen. Hoe rot is dat? Ik zal even een voorbeeld van mezelf geven. Ik had pas een best wel enthousiast bericht gepost over dat ik video's had opgenomen met een klant van mij. 2 dagen lang, wel 20 video's. Dus het was ook echt best wel een hele hoop werk, grote klus. En nadat ik dat had geschreven, gestuurd, gezet op LinkedIn, stond er onder het bericht: ik vind het wel heel erg opgeklopt. Ik vond het zelf een hele opvallende opmerking. Ik dacht ook bij mezelf, waarom postte iemand dit? Kijk, en ik ben me ervan bewust overigens dat dit natuurlijk nog heel erg meevalt. Hè. Je kan natuurlijk ook mensen hebben die gaan schelden. Of hè, dat is natuurlijk nog een heel ander spectrum. Maar dit is eigenlijk al toch een onaardige opmerking. En iemand heeft dus echt de moeite genomen om expres een onaardige opmerking onder mijn bericht te posten. En dat zou misschien bij jou ook kunnen gebeuren. Dus hoe ga ik daarmee om? In dit geval kies ik er altijd voor om niet in de negativiteit te blijven hangen. Dus het is natuurlijk soms verleidelijk om in eerste instantie even in de emotie iets terug te tikken van, nou ja, hou eens op zeg, of nee, jij dan met je bericht. Nooit een goed idee. Dus niet in de emotie gaan reageren. Wat ook geen goed idee is, is denken dat jij dus een opgeklopt bericht hebt gemaakt, of stom, of whatever, en dat je het er dan van af gaat halen. Dat je het je zo aantrekt, misschien is het wel heel stom, ik ga het gauw deleten. Heb ik ook gehoord, hè? Dus niks doen in de eerste emotie, even laten bekoelen. Oké, dus ik ga niet in de negativiteit. Wat doe ik dan wel? Nou, ik probeer het eigenlijk vaak met humor op te lossen. Je kan natuurlijk ook niks doen, dat is ook een optie, gewoon negeren. Maar ik ben van Pak Je Podium en vaak grijp ik dit ook wel eens aan om te laten zien hoe ik hiermee omga. Dus in dit geval heb ik ervoor ondergeschreven: oh ja, vind je? Nou, dit is nog niks. En toen heb ik een link naar een filmpje er neergezet van dat ik als een trapezeartiest in een circus oefeningen aan het doen was. Dus oftewel helemaal over de top. En toen had ik er nog bij geschreven: Pak Je Podium, smiley. Dus dat was mijn manier om hiermee om te gaan. Maar het wil niet zeggen dat ik ook niet eventjes toch bezig was met die negatieve reactie. Zo op zo'n dag als zoiets gebeurt, dan denk je toch ineens, denk je er even aan terug. Van, waarom doet zo iemand dat, denk je dan, hè? Dus het kan zijn dat het even aan je knaagt. Maar dwing je ook om even te kijken naar de mensen die allemaal de moeite hebben genomen om te zeggen, leuk joh, cool voor je, gaaf. Hè? We zijn dan geneigd om te kijken naar die ene vlek op de muur. Dat we daar naar blijven kijken, maar focus je ook juist op de positieve dingen die er zijn. Dus ik hoop dat ik je hiermee heb kunnen inspireren. Dus niks meteen deleten, niet boos worden, maar blijf in een positieve mindset en denk ook wat je ervan zou kunnen leren. Dus in dit geval heb ik toch weer een mooie nieuwe Pak Je Podium TV van kunnen maken. Dus herken je dit? Hoe ga jij om met negatieve feedback? Is het ook iets wat jou bezighoudt of wat jou ervan weerhoudt om überhaupt een berichtje te posten? Laat het me weten. Wil je meer tips hierover? Kijk dan even op evabrouwer.tv/gratis-presentatietips. Want daar heb ik een geweldige kickstarter voor je om je meteen te helpen met jouw presentatie online. Tot de volgende Pak Je Podium TV!